belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Curaçao is 2021 rustig ingegaan. Het aantal mensen dat voor behandeling naar het ziekenhuis moest wegens vuurwerkongelukken viel dit jaar mee. 2 personen moesten zich laten behandelen aan verwondingen aan hand- en borstkas. En tussen 24 december en 1 januari werden 12 slachtoffers met lichte verwondingen naar het CMC gebracht. 2 mensen moesten naar het ziekenhuis wegens mishandeling. Volgens de politie was er ook sprake van een rustige jaarwisseling. Op 2 en 3 januari zijn er wel in totaal 20 boetes uitgedeeld voor mensen die zich niet hielden aan de coronamaatregelen. En ook op zee was het aan het begin van het jaar erg rustig. De eerste zondag van het jaar is traditiegetrouw de dag van Fuikdag. Dit jaar mocht dat niet doorgaan vanwege de coronamaatregelen. En volgens de kustwacht hebben de mensen zich goed aan de regels gehouden. Hier en daar waren er een paar boten, maar er was geen sprake van samenscholing. Aldus Shalik Clement, woordvoerder van de kustwacht. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Het aantal coronabesmettingen blijft dalen op Curaçao. Zondagmiddag werd bekendgemaakt dat 220 mensen die waren besmet met het coronavirus die dag hersteld zijn verklaard. Er kwamen 23 nieuwe besmettingen bij op zondag. Dat betekent dat er in totaal nog ruim 1100 actieve besmettingen op het eiland zijn. Er liggen 9 coronapatiënten in het ziekenhuis, waarvan 5 op de intensive care. Er zijn zoals bekend sinds maart 16 mensen overleden die waren besmet met corona op Curaçao. Voormalig statenlid voor de partij MAN, Elsa Roosendaal, heeft gisteren bekendgemaakt dat ze overstapt naar de Democratische Partij. Roosendaal stapte vorige maand uit de partij MAN en toen gingen er al geruchten dat ze naar de DP zou gaan. Gisteren kondigde ze aan dat ze een belangrijke mededeling op Facebook zou zetten. En dat betreft haar overstap naar de DP. De vader van Roosendaal was lange tijd leider van de Democratische Partij. En ook meer familieleden van haar hebben belangrijke posities voor de partij ingenomen. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Het aantal personen dat is besmet met corona is op Bonaire in de eerste dagen van 2021 flink toegenomen. Op 31 december waren er nog 13 besmette personen. Op 3 januari was dat al gestegen naar 58. Ook ligt er nu een persoon die besmet is met corona in het ziekenhuis. Daardoor gelden er sinds zondag nieuwe, strengere regels op het eiland. Privébijeenkomsten mogen niet meer plaatsvinden met meer dan 10 personen. En restaurants en bars mogen maar maximaal 50% van de capaciteit gebruiken tot een maximum van 50 personen. Staatssecretaris Raymond Knops van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties is gisteren aangekomen op Bonaire. Hij blijft tot en met 7 januari in het Caribisch gebied met achtereenvolgens een werkbezoek aan Bonaire, Aruba en Sint Maarten. De gesprekken op de eilanden zullen vooral in het teken staan van de gevolgen van het coronavirus voor de eilanden. Er is deze keer geen ruimte voor een bezoek aan Curaçao.
Altijd een mooi begin van een nieuw jaar, de geboorte van de eerste baby. In 2021 heet de eerste baby Sue Sergeli. De baby werd geboren in het Adventziekenhuis op 1 januari. Moeder en kind maken het goed en zoals gebruikelijk heeft GCI Willemstad de vader, de moeder en het kindje na de geboorte direct enkele cadeaus overhandigd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.